Welkom bij Extra Journaal, nieuws uit Curaçao, vers van de pers. En dit is het nieuws van vandaag. De politie van Curaçao heeft afgelopen weekend via een persbericht de bevolking gevraagd alert te zijn op eventuele overvallen. Op Curaçao zijn er de laatste tijd heel veel overvallen, zegt de politie. Zowel mensen worden thuis overvallen, winkels worden overvallen, maar ook op straat. Het gaat zowel om bewoners van Curaçao als buitenlanders die hier slachtoffer van worden. De politie wil geen paniek creëren, maar wil er wel voor zorgen dat de mensen bewust zijn van het gevaar dat dreigt. 3 nog onbekende mannen hebben gisteren de manager van Van den Twil supermarkt op Zeelandia gedwongen de kluis van het bedrijf te openen. Ze zijn er daarna met de nog onbekende inhoud vandoor gegaan. De manager werd onder bedreiging van vuurwapens overvallen in zijn eigen auto. De mannen dwongen hem na sluitingstijd om mee in de winkel te gaan. Daar moest de kluis worden geopend. De politie onderzoekt de zaak. De Centrale Bank van Curaçao en Sint Maarten heeft gisteren een persbericht uitgebracht. Daarin stelt het dat de afgelopen dagen in diverse media berichten verschenen die een onjuist beeld geven van de situatie van Enya. Volgens de Centrale Bank van Curaçao en Sint Maarten zijn onder de aandeelhouder Parman gelden uit de polissen van de verzekeraars gehaald tot een totaal van ruim 1,5 miljard gulden. De verzekeraars lopen volgens de bank een groot risico omdat ze afhankelijk zijn van de terugbetaling en die terugbetaling is slecht. Op 10 januari vond er een kort geding plaats dat aandeelhouder van Enya, Parman International, heeft aangespannen. Met dit kort geding probeert Parman de noodregeling over Enya ongedaan te maken. De centrale bank is daartegen. De rechter zal uiterlijk op 31 januari uitspraak doen. Parman International, de moederbedrijf van Enya, wordt geleid door de 91-jarige Amerikaanse eigenaar Hoensang Ansari. Gisteren sprak hij bij Tele Curaçao uitgebreid over de situatie rond Enya. Daarin gaf hij aan dat de directeur van de centrale bank, José Jardim, volgens hem te weinig heeft gedaan om in contact te komen met Ansari. Ook zegt hij dat het ongelooflijk is dat er een noodregeling op hem is gelegd. Als hij geweten had dat er een noodregeling kon worden opgelegd op Curaçao, had hij nooit een dubbeltje op het eiland geïnvesteerd, aldus Ansari. Afgelopen zaterdag is het jaar van de Kai-orgel geopend. Dat gebeurde met een bijeenkomst op het Brionplein. Daarbij stonden heel veel Kai-orgels op het Brionplein en waren ook verschillende ministers aanwezig. Minister-president Ruggenaat en minister van Onderwijs Merlin Alcala-Wallé openden het jaar van de Kai-orgel. Door zich in 2019 te focussen op de muziekgeschiedenis van ons eiland wil de regering werken aan de nation building. Daarbij wordt de identiteit van het eiland benadrukt en ingezet als middel om de mensen te verbinden. Bonaire is zich aan het opmaken voor de komende verkiezingen. Op 20 maart gaan die plaatsvinden. Voor 4 februari kunnen de verschillende partijen hun kandidatenlijsten inleveren. Het is dan bekend welke partijen allemaal mee gaan doen en welke nieuwe partijen ook voor het eerst zullen mee gaan doen. Staatssecretaris van Koninkrijksrelaties Raymond Knops heeft tijdens zijn bezoek aan Bonaire de bevolking opgeroepen daadwerkelijk te gaan stemmen. Dit was Extra Journaal met nieuws uit Curaçao in het Nederlands, elke doordeweekse dag. Tot de volgende keer. Vida. Tayeng di pregunta y yeng di reto. Nos turque crece. Nos turque millón mañana. Vida también tayeng de oportunidad. Nos actitud y nos acciones di awe that determinamos vida de mañana. Bang duna, tur dia e minho com cada de nós tem de nós mes. Bang optimista, bang comprometer, bang determinar. Passou, dedicação, coragem e perseverança dá uma esperança e te traga caminho para êxito. Millón mañana ta kumisa awe. Millón mañana ta kumisaku abo. Gerencia de Refinería Isla te desea Pueblo de Curaçao y tu trabajador de Refinería Isla en particular, feliz Día Nandi Fiesta y un próspero 2019.
Refinería Isla, con corazón pa' comunidad.